we hebben de corona natuurlijk niet weggejaagd, maar we hebben wel heel veel toeval gehad. Want vandaag is de eerste dag dat alles weer mag. Dat is heel bizar, want dat hadden we helemaal niet zo gepland. Maar dat is wel natuurlijk een hele gelukkige omstandigheid, zou ik maar even willen zeggen. En de zon gaat straks ook nog schijnen, dus misschien is het en het laatste mooie weekend van het jaar. Dus dat kunnen we dan hier mooi met elkaar vieren. En de eerste keer dat we weer elkaar echt kunnen ontmoeten zonder met heel veel regels rekening te houden. Volgens mij hebben we al die kleine losse dingetjes allemaal ontzettend gemist. Alles bij elkaar, dat gevoel van er gaat iets gebeuren, dat gevoel van spanning, sensatie. Daar hebben we gewoon anderhalf jaar zonder moeten zitten. En dat vond ik als wethouder cultuur natuurlijk vreselijk, maar ook als mens. Hey, we staan op straat te zingen en gebeuren rare dingen, maar misschien luistert u allemaal mee. Het is een heel eenvoudig liedje, komt in plaats van de visite, oké. Roll over Beeldhoven, klapt u allemaal. Roll over Beeldhoven, klapt u allemaal. Roll over Beeldhoven, klapt u allemaal maar mee. En wat heb jij het meest gemist de afgelopen anderhalf jaar? Het sporten met je vrienden en het afspreken, want dat kon niet meer. En het contact wat je met je vrienden had, dat kon ook niet meer omdat je thuis zat. En dat heb ik echt het meest gemist. Van vandaag was de Beeld gaat open als thema en op alle plekken kon je dan even binnenlopen, een workshop doen, ontmoeten en naar alle bekende plekken, Julianenschool, WVT, hier Kruifkoord, dus ik ben in Maartensdijk geweest bij de 4GST en muziek, dans, wat je maar kan bedenken. Nou, dus met heel veel stichtingen georganiseerd, de gemeente heeft ook een beetje geholpen, Mensen Beeld heeft bijvoorbeeld geholpen, om ook weer de vrijwilligers actief te maken. Dus kom van de coronabank en ga weer naar buiten. Ik vond het een heerlijke, ontspannen, prachtige dag. En heel veel kinderen gesproken ook, percussiesessies gedaan en volgens mij een hele mooie start voor een nieuw begin. Zo zie ik het.